Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor veiligheid en zeker wat betreft het scheepvaartverkeer. Met wie hebben we het genoegen? Ja, goedenavond. Ik ben Rebecca Andries en ik ben ex-zeevarende. Dat wil zeggen dat ik de Hogere Zeevaartschool heb gedaan in Antwerpen en daarna 13 jaar gevaren heb, waarvan de laatste 3 jaar als kapitein. En toen hebben ze mij een job aangeboden aan de wal, dus heb ik voor een scheepmanagementbedrijf gewerkt, waar ik ook op het einde de afdeling heb geleid, de maritieme afdeling. En toen was er een nieuwe uitdaging klaar, want het was een beetje crisis in de offshorewereld. Wij deden van alles met offshore. En was ook een joint venture gemaakt. En toen ben ik op zoek gegaan naar een nieuwe uitdaging. En zo ben ik bij de overheid terechtgekomen. En bij een heel toffe overheid eigenlijk, namelijk de gezamenlijke nautische autoriteit, de gemeenschappelijke nautische autoriteit. En samen met mijn collega Erik doen wij het volledige vaarwegbeheer over de toegangswegen naar de Scheldehavens. Nou, kijkers weten al Erik dat je Erik heet, maar hoe heet je nog meer? Ja, Erik Adam. En ik ben inderdaad het Nederlandse diensthoofd van de gemeenschappelijke nautische autoriteit. Ja, zoals Rebecca al zei, die komt uit de zeevaart. Ik heb ook een vooropleiding, een nautische vooropleiding, ben ook uit de zeevaart gekomen. Ik heb 10, 11 jaar gevaren. En daarna ben ik gestopt met varen, ja, getrouwd en je weet hoe dat gaat. En dan toch maar op een gegeven moment aan de wal om aan kinderen te beginnen. Toen ben ik begonnen bij het havenbedrijf van Rotterdam, heb ik een aantal jaren gewerkt. En op zich vond ik dat leuk om met verkeersbegeleiding en verkeersmanagement te werken. En zodoende ben ik hier toen bij het ontstaan van de Schelde Radarketen. Hier langs de Westerschelde ben ik hier terechtgekomen in Vlissingen, langs de Westerschelde. Oké, zeg Rebecca, waar ben je geboren en waar woon je nu? Ik ben geboren in Capelle, het is een dorp ten noorden van Antwerpen. En ik woon nu net over de grens aan de Nederlandse kant in Putten, in een grensdorp. In Brabant is dat dan? Ja, klopt. En jij Erik? Ik ben in Roosendaal geboren. Ook wel Brabant? Hartstikke Brabant, in hart en ziel. En ja, ik heb de zeevaartschool gedaan in Vlissingen. Dus toen ben ik eigenlijk al ook in Zeeland geweest. Vroeger zaten we ook altijd op een camping in Zeeland. Dus ik ben eigenlijk best wel veel in Zeeland geweest. Nou, en uiteindelijk in Vlissingen aan het werk gekomen. Toen ben ik verhuisd naar Middelburg en nu wonen we in Middelburg. Oh ja, zegt die een nautische autoriteit. Wat doet die nou precies, Rebecca? Kun je het eventjes toelichten? Ja, nou ik ben begonnen 4 jaar geleden in de volcontinudienst. Dus toen liep ik wachten, toen moest ik ook dag- en nachtwachten doen. En wat houdt dat dan in? Dan ben je bezig op de wachten zelf om allerlei operationele zaken... Maar voor de kijkers, zit je dan in zo'n toren? Of, Ja, je zit op het Schelde Coördinatiecentrum, dat is in Vlissingen. Oh. En dat heeft uitzicht op de Schelde zelf. En daar heb je eigenlijk prachtig zicht, dan zie je alle schepen voorbij varen. En daar doe je eigenlijk het toelatingsbeleid. Dat houdt in dat je eigenlijk toestemming geeft voor de schepen en opvolgt hoe ze op en af mogen varen. Oké, zeg en Erik, als nou zo'n schip meldt, die komt bijvoorbeeld van Engeland gevaren, wat gebeurt er dan mee? Neeltje Jans heeft daar ook nog een functie in, dacht ik, hè? Ja, we hebben een Schelde Radarketen. Hè? En in eerste instantie, wat Rebecca nu vertelt, dat is een stukje het verkeersmanagement. Hè? Er wordt dus van tevoren wordt het verkeer gepland. Het scheepvaartverkeer over de Westerschelde wordt volledig gepland. En op een gegeven moment als een schip dan zich meldt bij de radarposten op zee, zeg maar. Hè. We hebben de Lange Neel inderdaad op Neeltje Jans. En hoe ver kan die nou kijken? Want... Ja, die kijkt ik denk ruim 20 kilometer op zee. Dus daar kunnen we de schepen al opvangen. Daar ligt ook op de steenbank is dat bij Westkapelle, zeg maar op zee, daar ligt een loodsboot. En in Zeebrugge aan de Wandelaar ligt ook een loodsboot. En de schepen die komen daar naartoe om een loods op te pakken. En dan komen ze met loods de Westerschelde opvaren. En dan ter hoogte van Vlissingen wordt de loods gewisseld. Dan gaat er een rivierloods aan boord en dan gaat de zeeloods eraf. En dan vaart het schip door. En zo wordt die langs de hele Westerschelde eigenlijk begeleid vanaf de wal ook door de verkeerscentrales. Dus de verkeerscentrale die ondersteunen het schip en de loods om op te varen naar Antwerpen of naar Gent of naar Vlissingen of naar Terneuzen. Dat maakt in feite niet zoveel uit. Nee, dus Neeltje Jans, maar als ze nou van het zuiden komen, van Frankrijk, gebeurt hetzelfde ongeveer in Zeebrugge dan of zo? Ja, dat klopt. Daar is ook een verkeerscentrale.
En je hebt de loodsboot die bij de wandelaar ligt. En die samen doen ze de intake. Hè. Dus er wordt al op voorhand zijn er verschillende kanalen, waar het VHF-kanalen noemt dat. Dat zijn radiostations waar dat ze elkaar oproepen. Dus daar roepen ze de verkeerscentrale op. En dan komen de schepen, krijgen dan instructies waar en om hoe laat ze de loods moeten oppikken om verder door te varen. En daarvoor is er ook de Oostdijkbank, die ligt op zee. Dus dat is een radartoren. En dat is best wel een speciale. Die heeft ook heel veel onderhoud nodig, want die ligt natuurlijk in zout water. Dus daar hebben we een heel technisch team die daarvoor in staat. Mooi. Zeg, wij hebben ook een animatiefilmpje. Dat hebben jullie opgestuurd. Zullen we daar even naar gaan kijken? Ja, misschien moeten we daar even van tevoren wat uitleg over geven. Het toelatingsbeleid voor ons geldt ook vooral voor hele grote schepen. Moet berekend worden wat voor tijdpoort dat ze hebben. Dus dat betekent dat we van tevoren gaan uitrekenen hoe laat dat schip op moet varen. Zodat hij voldoende water onder de kiel heeft om op te varen. En daar is inderdaad een animatiefilmpje van gemaakt. En dat hebben wij opgestuurd en dat kunnen we nu eventueel even bekijken. Nou, dankjewel voor deze toelichting. Laten we nou even kijken dan. Talloze schepen varen de Westerschelde dagelijks in en uit. En daar komt meer bij kijken dan je zou denken. De afstand tussen de kiel en de bodem moet groot genoeg zijn, zodat het schip vlot en veilig kan passeren. Die afstand is niet overal hetzelfde. Onder andere de getijden en de bodem hebben daarop een invloed. 2 keer per dag is er eb en vloed. Bovendien varieert de bodem over het hele traject, want die bestaat uit dieptes, maar ook drempels zoals zandbanken. Soms moet een schip liggen wachten om in 1 keer te kunnen op- of afvaren. Hoe dieper een schip ligt, hoe korter de tijdsloten waarin ze kan varen. Die vensters noemen we de tijpoorten. Met het dynamische model worden heel wat elementen in rekening gebracht voor de berekening van de tijpoort. Niet alleen het getij en de bodem, maar ook golven, wind, route, scheepsgegevens en het inzinkingsmodel. Bij een spiegelgladde zee is dan minder kielspeling nodig dan bij storm. Door dat dynamische model kan preciezer te werk worden gegaan. Wat betekent dat de risicomarge kleiner wordt, de tijdsloten groter en de schepen eventueel meer lading per keer kunnen vervoeren. Bij opkomend water rolt de vloedgolf de Westerschelde binnen, dus kan de vaart hier zo op afgestemd worden om de drempels vlot te kunnen passeren. Bij de afvaart is het een kwestie voldoende speling te hebben voor de eerste drempel en vlot genoeg te varen om ook de laatste drempel te kunnen passeren. Voor schepen met een grote diepgang wordt de Westerscheldeplanner of WESP in het Scheldecoördinatiecentrum ingezet om de tijpoorten te berekenen. Zo kan de Gemeenschappelijke Nautische Autoriteit, GNA, de toelating verlenen tot op- en afvaart om zo alle schepen veilig en vlot op hun bestemming te krijgen. Nou, heel mooi filmpje. Erik, nog een kleine toelichting alsjeblieft. Ja, zoals iedereen wel weet, denk ik, hebben we eb en vloed op de Westerschelde. En daar maken wij dankbaar gebruik van de vloed. Als het water dus opkomt, dan komt er een vloedgolf, die komt van zee. Gaat die naar Antwerpen, loopt die. Het is, in Vlissingen is het eerder hoogwater dan in Antwerpen. Daar zit ongeveer een uur verschil tussen. En daar maken wij gebruik van, dus door een schip op te laten varen voor die vloedgolf. Zodat we meer waterdiepte hebben, zodat het schip met een grotere diepgang kan opvaren. En dat doen we dan probabilistisch doen we dat dan. Dat betekent dat we dus uitrekenen wat de kans is op de bodem raken. En dat is 1 op de 10.000 ongeveer wordt er uitgerekend. En zodoende kun je dus met grotere diepgangen kun je opvaren naar Antwerpen op een veilige manier. Ja, heb je ook enig uitleg hoe dat hoogteverschil is tussen eb en vloed, Vlissingen tot Antwerpen toe? Ja, ik denk dat gemiddeld 4 meter, denk ik. 4,5 meter verschil zit er tussen. Ja, gemiddeld zo, maar bij Vlissingen en Breskjes is het 3, dacht ik. Ja, zou kunnen. En bij Saaftingen 5,5 en dan in Antwerpen iets meer. Ja. Zeg, tot hoe ver gaat het eigenlijk in België wat betreft Antwerpen? Want je hebt de Zeeschelde, ja. En wat is dan de laatste radartoren daar in de Zeeschelde? Wij noemen dat de Benedenzeeschelde. Benedenzeeschelde, ja. En het GMB-gebied, dus het Gemeenschappelijk Nautisch Beheergebied, dat loopt tot aan boven en de Rede Antwerpen. En waar is dat nou precies? Dat is
net iets boven de Kennedy-tunnel. Dus voor de mensen die daar doorrijden. Of je hebt daar ook nog een fietserstunnel, daar tot ongeveer die lijn. En wij aan de Vlaamse kant hebben dan nog een beetje beheer verder tot aan de sluis van Windam om naar de zeehaven van Brussel te varen. Maar de radartorens die zijn geïmplementeerd tot daar. Maar die zijn nog niet operatief. Die zouden van zodra dat er nog verdere afspraken gemaakt zijn met de ketenpartners, hopelijk volgend jaar in operatie gaan. Dus in 2022 gaan ze in operatie? Ja. Oké. Zeg dan, ik ben nogal een fietser en op een gegeven moment bij Kreveroo, bij de Snis en ook bij de Zoeterberm in Prosperpolder hebben ze nieuwe radartorens gezet. Ja, enige toelichting, Erik, alsjeblieft? Ja, dat zijn torens die vervangen eigenlijk de oude. Want er stond daar een radartoren en die moest weg. Bij Doel, hè? Dus bij de Prosper, hè? Ja, bij de Prosperpolder inderdaad. Daar stond een radartoren, maar die moest weg omdat die polder onder water gezet wordt natuurlijk. En die toren die stond op de dijk, hè? Of net achter de dijk eigenlijk. Ja. Maar die moest weg, want die komt in het water te staan. Maar dat was wel de meest ideale plek waar die stond. Dus om die te vervangen hebben ze 2 nieuwe torens terug moeten zetten. En daarom zijn er nu een paar torens bijgezet inderdaad, om dat beeld wat die toren gaf op te vangen. Ja, maar ook in Ossenisse, Kreverzeel, hebben ze ook een nieuwe gebouwd, hè? Ja, en die is vooral voor de beelden vanuit Hans Weert. Hè. Je hebt in Hans Weert aan de overkant heb je de verkeerscentrale, daar zit ook een radarsensor op. Maar daar hadden we een paar dode hoeken, dus er waren een paar gebiedjes waar ze slecht of geen scheepvaart zagen. En daardoor is er dus aan de andere kant een nieuwe radartoren gezet die dus dat gebied beter aanstraalt. Zodat het van alle kanten de scheepvaart aangestraald wordt. En eigenlijk dat je de scheepvaart van alle kanten goed ziet op de radar uiteindelijk. Ja, en dan grenspark Grootsafting. Daar hebben ze natuurlijk een hoop grond over. Als die dijk wegnemen. Ja. En dan komt er een zogenaamde panoramaheuvel in het Selenaschor. En komt daar ook een radartoren boven? Nou, daar zijn we nou aan het onderzoeken of daar inderdaad, daar komt ook een toren op, hè, op die heuvel als ik het goed begrepen heb. En we zijn aan het kijken of we die kunnen combineren met een radartoren. Ja. Ah, mooi. Ja. Zeg, een radartoren, hoe werkt nou zoiets? Want we hebben het allemaal over radar, maar kun je eventjes iets daarover vertellen? Ja, dat is al een beetje moeilijk, technisch. Maar ik ga even proberen diep in mijn geheugen te graven. Ja. Maar het is een toestel dat ronddraait en dat werkt op radiogolven. En die aan boord van schepen hebben ze ook radars. En die wisselen eigenlijk bots je dan tegen een stalen constructie. En die geeft dan golven terug. En zo krijg je puntjes op een scherm waar dat alle radar of de verkeerscentrale op kijken. En die puntjes, daar kan je ook een trace op zetten. Dus dat betekent dat je ook de historie kan volgen van hoe het puntje zich verplaatst. Dus in dit geval het varende schip dan, of als het een boei is, hoe het stil blijft liggen, of hoe het onderhevig is aan de stroming. Dus het werkt met golven, met radiogolven. Ja, met radiogolven. Ja. Dus je kunt de locatie, maar je kunt ook de snelheid meten. Ja. Via de dataverwerking. Ja. Zeg nou, een belangrijk punt is natuurlijk, hoe kan iemand die zit te kijken nou verkeersleider worden? Wie kan ik het woord geven? Ik denk dat Erik dat jij bent kan uitleggen, want jij bent verkeersleider geweest. Kijk, de vooropleiding van onze verkeersleider is over het algemeen nautisch. Dus dat is de zeevaartschool? Ja. Dus dat is zijn er nog meer opleidingen dat je zegt van... Ja, in België is het iets anders. Hè? Ja, in België heb je een ander verhaal. In België? In België heb je een middelbare schoolopleiding en een kleine hogere opleiding nodig van hogere school. Maar ik weet niet hoe dat die termen zijn met Nederland. En dan krijgen ze een heel intensieve nautische opleiding die in-house gegeven wordt. Dus die bij ons bij de Belgische afdeling scheepvaartbegeleiding gegeven wordt. En die is volgens de internationale normen van de verkeersleiders eigenlijk. En gebaseerd daarop, met allemaal examens bij en opleidingen, kunnen ze, en dan een lange proefperiode, waar dat ze ook samenwerken met mensen die reeds opgeleid zijn of die reeds werkende zijn, kunnen ze dan verkeersleider worden. En heb je dat in Nederland ook, dat je eerst leerling verkeersleider wordt en dan... We hebben in Nederland een landelijke verkeersopleiding. En waar zit die? Die zit, als ik het goed heb, nog in Wageningen, dat weet ik niet 100% zeker.
En dat is een maand of 4. En als ze daar doorheen zijn, dan krijgen ze nog een regionale opleiding hier bij ons in de buurt. En dan hebben we ook een simulator, die gebruiken we gezamenlijk, Nederland en België. Die staat in Calais, bij de sluizen in Calais. En daar worden ze dan verder op getraind. Totdat ze daar ook examens gedaan hebben, dan moeten ze een aantal, een bepaald niveau halen op die simulator. En dan gaan ze meelopen op de verkeerscentrale. En dat betekent dat ze dus in eerste instantie, de eerste dagen, zitten ze naast de verkeersleider. En op een gegeven moment gaan ze werken met een verkeersleider naast hun. Die dus kijkt gewoon van nou doe je het goed en want die houdt de zaak in de gaten. En op een gegeven moment als het goed gaat, dan gaan ze steeds meer verder alleen. Totdat ze op een gegeven moment nog een bepaald vloerexamen, noemen wij dat doen. Of ja, praktijkexamen. En als ze dat gehaald hebben, dan mogen ze, dan worden ze gewoon ingezet als verkeersleider. Ja, zeg Rebecca, de taal, hè? Moeten ze allemaal als ze in Vlaanderen en in Nederland varen, moeten ze dan allemaal Nederlands kennen? Of is Engels de voertaal? Hoe werkt dat bij jullie? Wij hebben 2 voertalen in ons gebied, dat is Nederlands en Engels. Oh. En Nederlands uiteraard, omdat dat moedertaal is van heel het gebied. Hè. Dus alle loodsen en de verkeersleiders moeten dat spreken. En Engels, omdat dat de internationale taal is voor de zeevaart. En omdat wij ook uiteraard schepen hebben die zonder loods opvaren. Hè. Als de kapiteins een uitzonderingsregeling hebben of een examen hebben gedaan, pilot exemption noemt dat. En die communiceren uiteraard in het Engels, maar moeten ook basiskennis hebben van het Nederlands. En dat is in Nederland precies hetzelfde natuurlijk. Ja, dat is op de hele Westschelde hetzelfde. Ja. Dat is gewoon gezamenlijk. Gemeenschappelijk is dat hetzelfde. Ja, en wat is nou de praktijk? Waar halen jullie nou de meeste verkeersleiders uit? Is dat bijvoorbeeld bij jou als kapitein? Iemand is kapitein geweest op een boot en die wil aan wal, of hoe werkt dat? Nou, aan de Nederlandse kant zijn het nog wel vaak nautici, hoewel we ook wel vanuit de binnenvaart mensen krijgen. Dus dat gebeurt ook wel. En vanuit de marine komt tegenwoordig ook wel mensen bij ons. Oké. En hoe is dat bij jullie? In België zijn het eigenlijk iedereen, alle mensen die een basisopleiding hebben gehad. Dus daarom dat ik daarnet ook zei dat ze een volledige nautische opleiding doen volgens de internationale normen. Dus dat is 9 maanden. En het vergt natuurlijk een beetje een andere insteek als je geen nautische achtergrond hebt. Dus we moeten alle basisbegrippen nog leren. Maar dat werkt heel goed. Maar het is ook eerst een algemene opleiding en daarna per regio. Dus de opleiding voor bijvoorbeeld de verkeerscentrale Zandvliet is anders dan voor de verkeerscentrale Zeebrugge. En uiteindelijk moet het ook overeenkomen, want er worden ook afspraken gemaakt met de verkeerscentrale Hansweert, Terneuzen en Vlissingen. Daar komen wij in de picture als GNA. Dat noemen wij gezamenlijke instructies, dat we gezamenlijk afspraken maken hoe we met bepaalde zaken omgaan. En we hebben daar uiteraard ook die internationale wetgeving voor, dat we ook als richtlijn kunnen gebruiken. Dus het is niet anders dan, zal maar zeggen, als je naar de Elbe gaat in Europa of aan de andere kant van de wereld. Uiteindelijk gebruik je allemaal dezelfde basis en die wordt dan per regio uitgewerkt. En daarvoor, in de opleiding zelf, zijn er wel nautici die ook een groot deel, het nautisch deel, op zich nemen. En wij nemen ook de examens af van de mensen. Oké. Ja. Als ik aan nautisch denk, dan denk ik toch ook aan avonturen. Hè? Waar en welke landen ben je allemaal geweest om als verkeersleiders? Kun je even een tipje van de sluier oplichten? Straks kom ik bij jou de kapitein zijn. Hè? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik ben niet in zo heel veel landen geweest waar verkeersbegeleiding gedaan werd. Want daar werd toen nog niet zoveel gedaan. Maar ja, leuke reizen. Ik heb een aantal reizen op Groenland gedaan. En dat zijn wel reizen die mij lang bijgebleven zijn. Waarvan ik denk van, nou, dat was echt wel fantastisch. Tussen de ijsbergen en ja, in de mist en de ijsbergen, dat maakt het natuurlijk heel spannend. En koud natuurlijk, hoewel het daar in de zomer, maar ook dan is het nog koud. Maar dat waren wel hele mooie reizen. Dat geloof ik, ja. Nog meer die je aan de kijkers kwijt wilt? Ja, ik zou zeggen tegen iedereen, ga alsjeblieft varen, want er is geen mooier beroep. Toch, Rebecca? Dat klopt, ja. Nou, Rebecca, ga even in gang, want wat voor avonturen heb jij allemaal meegemaakt? Nou, ik heb heel veel stukken van de wereld gezien. En ik zeg altijd al lachende veel water. En daarna in mijn job aan de wal heb ik heel veel kantoren gezien, over wereldwijd. Maar ik heb voornamelijk altijd
kustvaart gedaan, maar dan wel in verschillende werelddelen. Dus ik heb het mooiste, denk ik, of het minst drukke, dat was het zuiden van Brazilië en Buenos Aires. Dat was heel mooi, dat was een ervaring op zich. Dan de Middellandse Zee was ook wel tof, dat is misschien niet zo exotisch, maar daar heb ik ook een tijdje tussen Singapore en Calcutta gevaren. Dat was zoals dag en nacht verschil. De containerkranen die in Singapore in het museum stonden, die werden in Calcutta nog gebruikt om te laden en te lossen. Ja. Dus toen heb ik eens 6 uur aan de kaai gestaan om te kijken om 1 container te laden. Dus dat duurde wel heel lang. En dan als kapitein heb ik voornamelijk Noordzee, Baltische Zee, IJsland ook gedaan. Dat was ook wel apart. Dus dat was ook wel mooi. En Afrika, de Afrikaanse kust, heb ik ook veel gedaan. En daarna aan de wal heb ik vooral met de offshore contracten genegocieerd. En dat was dan in Rio de Janeiro, in Houston, in Luanda, in Angola, Mozambique. Dus Singapore ook. Dus, dat was dan hebben we een stukje wal gezien, maar heel veel kantoren. Nou, zullen we het daarbij laten? Want we zijn toch al een tijdje bezig. En, ik zou nog uren met jullie kunnen praten. Ja, we kunnen wel even door. Nou, in ieder geval hartelijk dank dat jullie gekomen zijn. Ja. Het was toch een beetje moeilijk om jullie hier te krijgen, want jullie zijn natuurlijk enorm druk. Dan ga ik nu de kijkers bedanken. Oké. Ja. Dank je. Nou, beste kijkers, dit was echt avonturen van mensen die nautisch bezig zijn. En natuurlijk ook heel veilig zijn. Hè, zeker over de Westerschelde en alles wat er omheen hangt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ja. Zullen we er even op proosten, want jullie hebben wel veel water gezien in het leven. Ja.